Likas Jirre bij Euromaster op het Jereveen. De wachtlijst voor winterbonnen is 2 weken. Ik al makkelijk het personeel oerroeren en mij ze geen vrije dagen opnemen. Zo'n begin oktober worden in deze garage per dag 34 auto's verzoen van winterbonnen. Het wordt wel schaars langzamerhand al, ja. Dus we proberen ze wel overal wijd te helpen. En ja, we zitten nu op het ogenblik al in Boeteland te zien om ze bij te krijgen. Nou al dus? Ja, nou al. Van Linier, ja, Winium en alle garages uitverkocht, hè? Ja, klopt het. Ik ben bang dat het aan dit jaar ik wel werk gebeuren gaat. Want de laatste 2 strange winters is de winterbaan tier populair worden. Waren in Nederland in Perelien nog zo'n 100.000 bonnen verkocht. Dit jaar zullen dat het zo'n 2 miljoen wezen. Testen van de ANWB hebben uitgewezen dat de baan veiliger is op gladde dieken. Dit is een winterbaan en dit is een zomerbaan. Je ziet het verschil, juist wel in een rubbercompound. Dit is een mooie gladde. Dit is een echte stroeve baan. Bij deze baan gaat vol sneeuw zitten, 's winters. En deze baan die had een mooie lossende werking, zodat de sneeuwrommel alle weer uit de baan gaat. Daardoor houdt het natuurlijk vol lang grip op het dik. Gewoon verzekeringsmaatschappij in jouw kwatting had de automobilist op winterband riet. Ook de ANWB jouwt mensen die het alle dagen op het dik zitten het advies om dat te doen. Likas Ben Landstra, die 10.000 kilometers in het ier maakt. Dus krijg je een beetje wat meer op een parkeerterrein om even een parkeervak in te rijden. Of als er, nou krijg je vliegend dier dan maar een dikke laag sneeuw, daar je gewoon verder kennen zonder probleem. Dus ja, ik heb collega's slipperings jongen en ja, zelf die kan gewoon goed verder. Nevens de brancheorganisatie van garages, de BOVAG, helpen de winterbaan een soort autobedrijven troch drege tieren hinnen. Mensen komen ook zelf bij ons, of ze bellen op, van wanneer met mijn winterband erom. En hij het tijd en zullen ik even naar de wintercontrole en door eventueel even de APK in een beurtje. Dus dat levert geld op? Ja, dat levert absoluut geld op. Ja, mooi man.